Yo, beste kijkers van de Coolieke Channel, vandaag weer een nieuwe video. En ik wou in deze video eventjes melden dat ik vandaag een 24 uur livestream heb. En door die 24 uur livestream komt er dus niet echt een vlog online. Hoewel, we gaan het gewoon een vlog noemen. Al is het geen vlog, het is gewoon een 24 uur livestream vlog. Wat er wel gaat komen, zijn wel dat waarschijnlijk wat highlights van een vlog online gaan komen. Morgen. Maar die vlog die komt al wat later online, want natuurlijk ben ik om 2 uur 's middags klaar met de livestream. Als jullie nog niet weten waar ik op livestream, dat is twitch.tv/goldeagle312. Dus ik zou zeggen, volg er even op en kom gezellig mee chatten, kijken, mee gamen of whatever dan ook. En ja, dit was dan eigenlijk waarschijnlijk een beetje voor vandaag de... Weet je, ik ga het vandaag gewoon geen vlog noemen. Of zou het wel een vlog noemen? I don't know. Dat kan natuurlijk wel. Weet je wat, we maken er gewoon wel een vlog van. Dan maak ik nog even wel wat langer, joh. Want ik heb net sowieso spullen gehaald en het was druk in de winkel. En ik reed daar best wel hard vandaag. Dat was wel lachen. En op een gegeven moment was er echt zo'n gast op straat, jongen. Daar had ik echt van, dat doe jij dan? Gaat hij midden op straat staan en zo van, rustig. Ik had echt van, ja, Nee, ik heb haast, want ik moest nog zoveel doen voor de livestream. Dus ik had zoiets van, wacht, ja. En daarnaast, ik reed niet zo te hard. Ik reed gewoon volgens mij 30, waar ik 30 mocht of zo. Dus ja. Maar dan heb je altijd van die mensen die hebben zoiets van, ja, dat kan niet wat rustiger, nee. Als ik haast heb, haastige spoed is wel goed, dat weet ik. Maar ja, wat maakt het ook uit, joh. En sowieso heb ik wel heel veel zin in de 24 uur livestream. Oh, ik ga precies over 5 minuten beginnen, dus vandaar dat ik kort moet houden. Want ik ga hem komen bewerken onder mijn livestream, dus dat is ook awesome. Dus deze vlog komt wel iets later online. En ja, dan is dat denk ik voor vandaag weer lekker de allerkortste vlog. Misschien nog wel korter dan een kortere dan een korte vlog van de laatste keer. En dan zou ik zeggen, morgen komt er wel een langere vlog met allerlei dingetjes. Als er wat leuks gebeurt in de livestream of whatever dan ook. Ik zou zeggen, voor nu allemaal heel erg bedankt voor het kijken naar deze vlog. En hopelijk check ik jullie weer later op mijn livestream of bij een nieuwe vlog of video hier op dit kanaal. Ik zou zeggen, adios, laters, de mazzel, de ballen en see you the next time.